Zou je het ook vaker nemen? Ja, lekker. Ja? Maar ik neem eigenlijk alles wel vaker, denk ik. Ik heb een hele lekkere liqueur, helemaal uit Friesland. Ja, dankjewel. Oké, Nou, cheers. Zo, dat is lekker. Oh, lekker. zo. Dat is Inderdaad, echt dat heel is heel lekker, ja. Dat is echt net alsof je van die peperkoek met van die suikertjes ernaast... Weet je wat ik dan bedoel? Aan de zijkant? Die is zo lekker. Ja, dat is het echt. Ik gok suikerbrood. Ja? Ja. Ik gewoon, Ja. Dat heb je toch niet gezien? ja, hij is wel echt heel lekker. Het ruikt naar kaneel. Ja. Jekerthee? Nee? Het heeft iets met Friesland te maken. Nee, Binnenburger. Nee? Hoe heet het andere spul wat Henk altijd had toen? Hagel en donder. Dat is... Nee, geen hagel en donder. Ja, ik kan niet opkomen. Suikerbrood? Ja, daar smaakt het naar. En wat proef je? Suikerbrood. Wil jij ook een proberen? Lekker. Ja, lekker. Lekker. Lekker? Ja. En wat proeft het naar? Suikerbrood. Wil je dit ook proeven? Moet je wel wat het is? Oh, het smaakt wel echt, ja, dat is wel waar. Het is wel lekker. Ik zou het echt niet weten. Ja, jullie hebben toch bij de bakker gewerkt? Suikerbrood. Oh. Ja.